Pier en Marieke's jongere een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door, binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Een ouderwets mobieltje. Heid mij gek een mobieltje. Hek een mobieltje. Waar had er dan nog meer in? Nou, Heid had een. En Mem had een. Ik wil ook wel een ha. Oh, jongen, wat maar stoon op mijn mobieltje. Bel je vanzelfs? Ja, maar wat hast dan nou te bebeljen? Waar zoest al bel je, matte? Marieke? Had Marieke ook al een mobieltje? Nee. Maar misschien krijgt zij dan ook wel een. Ik prakkeseer er net door. Je ben je maar 4 stappen van elkaar af en je sjoggelkoor alle dagen. Dat heel lang geen doel, dat beljen. Boven dat, het kost het echt nog hand voor jild. Nee, hè, je rijdt hem samen. Hoe dan? Hoe dan? Wat bedoelst? Je kunnen dus gewoon met elkaar praten. Ja, maar als wij nou belje willen. Nou, dan neem je maar een paar blikjes. Blikjes? Ja, blikjes. Ja, dat dienen wij ook doet we bij hem. 2 lege grientenblikjes en een touw ertussen en kleer. Dan haast een pracht van een telefoon. Dus jom maar even bij Mem. Die had Griff nog wel een paar blikjes lezen. En dat is Exa. Zo, alsjeblieft. Yes. Pier kreeg het van zijn mem 2 hartstikke lieke grientenblikjes. Krekt wat er neder gaat. Mooie speaker slacht er in beide blikjes een gatje in de boeien. Daar kan het touw krekt terug in. Vliegertouw. Dat is tin, sterk en heel lang. Aan de binnenkant van de blikjes knopen er het touw goed vast. Nou, Shannon wat werkt. Op naar Marieke. Hoi Pier. Wat haast er? Een mobieltje. Een mobieltje? Wat een nuweren. Ja, het is een heel ouderwetse. Een van de allereerste. Hoe komst er aan? Ja, zoals krijgt als hele ouderwetse ouders haast krijgt als ik. Ik mocht net een moderne ha. Nou zo, hier. Pak eens aan. Hé, dit is gewoon een leeg blikje. Ja. Nou, hoort maar beet en ren achteruit. Zo 4 als kist. Nog verder? Ja, ont de touw straks dit. Oké, zet het blikje maar rond hier, dan bel ik die. Wat is die nummer? Nummer? Ja, is toch een nummer of net? Een Jochen. Jochen? Vreemd nummer. Nou goed, daar komt het. Marieke? Marieke, juist mij? Ja, hé, dit werkt goed, sis. Hallo Pier, kist u mij ook verstaan? Ja, correct echt. Leuk is dit. Kom hier eens. Geinig. Maar we staan nog te dicht bij elkaar. Als de conscient kist, kist ik wel gewoon met elkaar praten. Oh, wist wat? Ik dacht er nog lange touw aan. Van jem huis naar uw huis. Dan hebben we echt een telefoonverbinding. Kom mee. In het hok knoopt Pier een hele rolle vliegertouw vast tussen de beide blikjes. Zo, lange nog. Ho, dit is wel 80 meter, jong. Oh. Hé, en nou? Nou neem zo dat blikje mee. Ga maar bij jem in de tuin staan. Ik blijf hier bij u in de tuin. Maar de hagen dan? Het touw dorst er gewoon terug in. Als kleer bist, als net via de kist, dan jouws maar een squad aan het touw, oké? Oké. Oké. Hier Marieke voor Pier, over. Ja, hier Pier van Marieke. Het werkt. Ik versta u luid en duidelijk. Als Pier zijn eer helemaal in het blikje stekt, dan kan Marieke goed verstaan. En aan de andere kant hield van Marieke hetzelfde. De band had de grootste willen. Ze stekken hele verhaal na. Om het blikje Pier haast uit de hand vlucht. Hé, wat was nou? Waarom squadden zo hut aan het touw? Ik? Ik die niet. Dat is gewoon zelfs. Man, ik voel haast om. Ik squadde net. Bist gek? Ik jij ook wat. Een klap. Oké. Even Sjen. Misschien is er wat in de tuin. Ik lees die even deel. Heid,
Verdorie. Oh, mijn hele broek stikken. Mijn knibbel. Blinder. Alle aaien ontbarrels. Dat ik nog. Heid, wat is er? Best vol? Ja. En steen er net zo onnozel te sjen om kool. Wat had dit nou weer te betjutten? Wat? Dit touw hier oer de tuin. Bliksem, ze jongen, mast nou een sjen wat stienast. Had hij het hem zeer in? Zeer dien? Jongen, de knibbel kan mij wel stikken wezen. En de broek. Jongens, het is in je squor en al je modder. En ik krijg de aaien uit het hinnenhok hellen. Er is hartstikke niet meer heel. Wat binnen er nou even fratsen? Wat in de bad? Is mooi maar van. Val. Je hebt mij stroffelen lid na op koppen dat je hem binnen. Jongens, ik ken het eerst met steenleuk. Moeten wij dokter bel je? Ja, het lijkt net goed, nee. Sorry, boorman. Maar we dienen net mijn zin. Nee, dat was er ook nog bij komen. Wat zei je op hier? Dokter bel je? Ja, misschien is de knibbel wel stikken. Ik zou dokter wel bel je kennen, maar ik ha geen mobieltje. We kennen wel wat dwaan. Hel je met maar op. Die kan mij wel Rijn helpen, misschien. Ik denk net dat er stikken is. Tja, ik kan hem nog wel bewegen. Tja, Dat je hem weer eens wat weten. als wij een mobieltje gaan heen, Hé, wat dan? dan wie dit net gebeurd.